Dit is de Anker PowerCore 2 Slim. Een hele kleine powerbank. Heeft de Red Dot Award gewonnen en een EF Design Award. Nou, er worden 5000 van weggegeven per jaar, dus dat zal wel. Maar stiekem vind ik hem ook gewoon hartstikke mooi. En hij schijnt hartstikke slim te zijn. Tijd om hem uit te pakken. Van dichtbij de PowerCore 2 Slim 1000 verpakking. We gaan kijken wat zit erin, maar niet voordat we gaan kijken hoe de verpakking er zelf uitziet. Leuk Red Dot Award, EF Design Award. Er worden 5000 van uitgegeven ieder jaar. Zij hebben er eentje te pakken gekregen. Mooie magnetische sluiting, zodat je meteen het product ziet. Dat doet Anker echt super netjes. Anker is trouwens gestart door een ex-Google werknemer die gewoon een hele goede powerbank zocht. Powerbanks zijn echt hun core business. Ze doen tegenwoordig ook speakers en andere en kleine projectors en andere dingen. Maar dit is en blijft hun core business. Nou, Power IQ zit erin, voltage boost, multi protect. Wat je daar allemaal aan hebt, hoe we dat allemaal beleven, dat lees je via de review, via de link onderaan deze video. Echtheidscertificaat Anker wordt nagemaakt. Het is populair, dus ja, waarom niet? Maar dit is gelukkig een echte. Universal Speed. Hij laat de meeste apparaten op. Rapid Recharge High Capacity 10.000 mAh. Dus de meeste smartphones, ook de zwaardere, die kun je minimaal 2 keer opladen. En als je een iPhone hebt, ja, nog wel wat vaker. In het doosje vinden we uiteraard een handleiding, die komt er niet zo heel makkelijk uit. Of welcome guide. Ja, die zal niet zo heel veel bijzonders te vertellen hebben. Als je niet weet hoe een powerbank werkt, dan ja, heb je een ander probleem, denk ik. Een ankerzakje. Ik vind dit een mooier zakje dan dat bij de Nintendo Switch van de PowerCore. De PowerCore 2100 van de Nintendo Switch die Anker heeft uitgebracht. Het is iets neutraler dit. En vooral, het is gewoon lekker dik, dus het beschermt je powerbank goed tegen krassen. Dan hebben we een USB-C, nee, micro-USB kabel nog, dat is jammer. Maar goed, die zit er gewoon bij. En hier hebben we dan de 10.000 mAh powerbank. Oh, heel fijn, aan de onderkant siliconen rubber. Dus blijft die mooi liggen. Hier staat nog een keer de 10.000 mAh goed op de zijkant beschreven. Ja, micro-USB helaas, hier wel USB-A, dus dat is wel fijn. Kijk, status leds zijn blauw. Nou, heel typisch voor Anker om blauw te gebruiken. Is een kleur die ja, ook veel in de verpakkingen terugkomt. En ik vind het ook wel grappig dat die poort echt helemaal blauw is gemaakt. Hebben ze heel leuk gedaan qua design. Ja, ik ga hem dus nu testen. Wil je meer weten over deze Anker PowerCore 10.000? Check dan even de link onderaan de video. Die brengt je naar gadgetgear.nl. En daar lees je mijn eindoordeel. Ik heb hem hier in mijn hand. De Anker PowerCore 2 10.000, de slim editie, een hele kleine powerbank. Je ziet, er zitten statusledjes in, die zijn blauw. Volgens mij knipperen ze bij jullie, doen ze het echt niet hoor. Maar dat heeft te maken met hoe de camera het licht van deze twee ledjes opneemt. Ja, deze ledjes hebben denk ik niet zo'n hele goede driver. Maar dat neemt niet weg dat de powerbank zelf echt gewoon ja, lekker snel kan laden. Hij is ook leuk afgewerkt, blauwe USB-poort hier aan deze kant. Hij is gemakkelijk mee te nemen. Het is nog wel micro-USB. Dat is anno 2019 natuurlijk net even jammer. Maar als we dat negeren, want we kunnen natuurlijk gewoon een USB-A en een USB-C stekker erin steken. Dan is er niks aan de hand. Die krijg je bij de meeste USB-C smartphones. Ja, dan is dit ja, qua formaat gewoon een hele leuke powerbank om mee te nemen. Laden doet hij ook lekker vlot. Ja, eigenlijk heb ik hier gewoon geen commentaar. Oh ja, en je krijgt er ook nog eens een handig zakje bij. Zodat je hem ook nog netjes houdt wanneer je deze in je tas gooit. Ja, gewoon een leuk product, toch?